zien hier nu de healthbars die hier doorkomen. Heel sneaky van Knight. Knight mag niet neergaan. Nee, maar Knight gaat alsnog neer die realmbar naar zijn eigen dood. Zoomy die heeft nu vrij spel. Geef mij 2 kills. Maak er zelfs 3 van. Kan gaan kijken voor een Quadra. Ja hoor, Quadra kill voor Zoomy. Het is zeker niet nodig, maar het is de Belgian League. Waarom ook niet? De Ornhorn wordt daar gebruikt. Vindt alleen Vlad Duimelot is al aardig low. Robba die probeert de carries te neer te halen. Maar het is Dragon's Rage die het uiteindelijk goed weet te maken. Dimu is zo goed op Lee Sin. Triple kill voor hem. Kijk nog voor iets meer wanneer rechter wordt gezet. Is dit een Quadra kill? We kunnen zelfs naar een Penta gaan, want Zoomy die staat hier alleen onder zijn tuggen. Nog 1 target en hij wordt gestunt. Het is de Sonic Wave die raakt, maar Zoomy die gaat terug naar zijn clone Clans daar. Wordt de Penta hier gegeven aan Dimu? Ja hoor, een Penta kill voor de Lee Sin van Dimu. Wat moet de guys? Kunnen we justement pareil back on back? Oh, Cédric! Le flog de la part de Cédric et le tampon de Tenzu! C'est incroyable! Drifter! Qui va faire énormément de dégâts? Pareil du côté de Cédric, il manque juste un seul joueur à faire tomber! Pendant qu'il y a un téléport de la part de Cédric pour arriver à finir la game, Tenzu! Un flash in, on part à la chasse! Minaccia il flank, cerca un legame luminoso, non lo trovano, il kick per la parte di Kema, consegna le mani di Taba, una bellissima uccisione, Jack Miro cerca di fare da front line e ci riesce, Krio non trovi dei necessari, Kema in fin di vita, ancora vivo, e qui Taba, la magia, quadrupla, pentakill! Stordito contro il muro, cercherà il danno letale, ma non è ancora sufficiente, Fittol! Fittol con un triplo knock-up, Fittol porta con nelle braccia del suo team, stordiscono pure Pachiza, outplayed che cascano come tessere del domino!